Dat is de Senaat in Nederland. We hebben de Huis van Afgevaardigden, de Tweede Kamer, en we hebben de Senaat, dat is de Eerste Kamer. Daar waren 17 mensen van aanwezig hier. Zij hebben allemaal het Caribisch gebied in hun portefeuille. Dus als er iets gaat over de Carib, dan zijn zij daarvoor verantwoordelijk. En het was voor velen de eerste keer om dit eiland te bezoeken. En ze wilden gevoel krijgen bij wat leeft er op dit eiland. Hoe denken de mensen? Wat is onze portefeuille? Wat betekent het om op Aruba te wonen? En ik denk dat we daar heel goed in geslaagd zijn. Kunnen we nog een vraag stellen nu over het bezoek? We moeten heel snel weg. Een ander moment. Ja? Het doel van het bezoek. Het doel van het bezoek was... Wacht even op de motor. Vandaag spreken we met maatschappelijke organisaties. En de kerken zijn natuurlijk ook een maatschappelijke organisatie met een belangrijke rol in Aruba. Waar het gaat om de armoedebestrijding bijvoorbeeld. Maar we hebben ook gesproken over de vraag... wat als de Hoge Raad uitspreekt dat het burgerlijke homohuwelijk in Aruba moet worden ingevoerd. Hoe zullen de kerken daarop reageren? Een reactie tegen de Eerste Kamer. Een reactie was natuurlijk, het zijn verschillende kerken. We hebben ook met de rabbi en de moslimvertegenwoordigers gesproken. En ze zeiden het burgerlijk recht is wat anders dan het kerkelijk recht. En het burgerlijke recht respecteren we, het kerkelijke recht gaan wij zelf over. Kortom, de rabbi zei dat heel mooi. Hij zei, hij haalde de Bijbel aan. Hij zei wat aan Caesar is voor Caesar. Wat voor God is voor God. En het was een zinvolle uitwisseling van gedachten. Geeft de enige indruk aan de Hoge Raad voor wat voor vandaag is gediscussieerd met de Eerste Kamer. En wat aan de Hoge Raad is aan de Hoge Raad. Daar wachten we gewoon op. Zo werkt dat. De rechter heeft het laatste woord. Dank u wel. Verder. En wij gaan nu weer met verdere maatschappelijke organisaties praten. We hebben gedeeld met de delegatie de geschiedenis van dit eiland, de verbinding met Nederland. We hebben het gehad over het armoedeprobleem op dit eiland. We hebben het gehad over het komende homohuwelijk, wat in de politiek nogal in het belang staat. En we hebben het ook gehad over het belang van de kerk als een religieuze, samenbindende organisatie. Ook andere religieuze leiders hier aanwezig bij de protestantse kerk. Ja, de Eerste Kamer wilde graag spreken met de religieuze vertegenwoordigers op dit eiland. En dat waren de katholieken, dat was met de Joodse gemeenschap en ook met de moslimgemeenschap. Er is een kleine moslimgemeenschap. Meneer Rias Christians was daar aanwezig namens de moslimgemeenschap. Baruch Zelukowicz, de rabbi van de Joodse gemeenschap, was aanwezig. En Jairo Maduro namens de katholieke kerk. En we hebben allemaal onze verhaal kunnen doen. Iglesia en Christian de Aruba, ICA-beweging niet aanwezig vandaag. Die hebben we verder niet gezien. Het was eigenlijk op uitnodiging van de Nederlandse vertegenwoordiging. Die hebben de mensen bij elkaar gezocht. En ik denk dat we heel goed de representatieve groepen van Aruba het woord hebben kunnen laten doen.